Het is manje, 9 januari. Dit is de Sportcast. Met de man die zowel van Cambuur als van Heerenveen voetballen het, Geert-Jelle de Vries. Geert-Jelle, Cambuur woen Oude Vreed. Mooi 2-1 bij ADO Den Haag. En de ouder in zijn spelen van ADO, als we deze wedstrijd nog 10 keer spelen, dan winnen we de 9. Wat denk je als Cambuur nog 10 keer in ADO speelst? Hoe vaak wint Cambuur dan? Wint Cambuur dan? 3 keer. Roelof? 4 keer. 4 van de 10? Willem? 2 keer in ADO spelen, 2 keer woon. Dus 10 keer in ADO speel je, 10 keer winnen. Andor? Zo'n keer? Ja, zo'n keer. Nou, één keer is wel duidelijk. We hebben weer een heel soort te bepraten in een grootvolle, nagelnije oorlevering van de Sportcast. Heerenveen verliest voor het eerst in 10 jaar in eigen huis van de FC Grains. En Cambuur wint de topper in ADO Den Haag. En maakt het kampioenschap weer spannend. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Diemers corner, nou in één keer voor. Die wordt verlengd en die wordt binnenkomt. 1-0 voor het Sportclub Cambuur. De FC Grace komt op een 1-0 vastsprong. Het is de 58ste minuut van het duel. En aan de linkerkant is Taha de Van Trog. Hij rint. Willemsen kan hem maar net inhouden en dan prikt hij hem erin. Ik denk dat het misschien zelfs nog wel een eigen doelpunt wezen kan ik. Maar ADO krijgt die bal nog goed voor. Het is een 4-4, hier het 2-0. Ja, 0-2. Remco Balk. Voorzetten, daar is de kans, daar is de Lotte. Bal snoeit op de Lotte, gaat eruit. Hij moet lezen, daar is hij nog. En die gaat die jongen in de goal. Het is FC Grace dat op een 2-0 vastsprong komt. Het is Blokzeil die op eigen helft begint. Beckenbaueriaans. Goed, Blokzeil hier de 2-0 scoort. Hier de kans voor ADO Den Haag. Doelpunt, 2-1. Ja, in één keer doet het niks. Is het ADO Den Haag dat de 1-2 maakt. Cambuur stiert op 2 punten van de nummer 1. En de hand in de lof. En hier aan tafel Ando Faber, Willem Vermeldvoort, Roelof de Vries en nogmaals Geert-Jelle de Vries. Welkom heren. Nou, er is een heel soort gebeurd dit oude weekend. Mooi Cambuur wint van ADO, middelvingers van Snotapen bij Heerenveen, Maarten Mattersvoort bij AZ, de finale van de Afrika Cup. Maar laten we er maar gelijk op beginnen, jongens. Het absolute hichtepunt van het oude weekend. Ga je hem Henk Exjoen? Nee? In een vol stadion? Nee? Geen idee? Dit wie toch hebben je want. Nou, let hem maar zeggen, jongens. Let hem maar zeggen. Ja, tuurlijk. Ja, whatever you want. Nou, mooi toch? Hè? Ik vind dit wel heel mooi, losse heupjes en toch een goede score. Ik snap wel dat dit in hechte punt van het weekend weer... Ik ben een voetballiefhebber, had geen idee waar dit ook is, denk ik. Nee, nou, laten we dat voor ons horen. Laten we dat voor ons horen. Hey, jongens, van de ene Henk naar de andere Henk. Want het was natuurlijk een prachtige overwinning van Cambuur bij ADO. Maar er ben wel klachten binnenkwamen, Andor. Oh, ja. no. Nou ja, vriend Wieke, hier de overdenking. Waar is toch meer naar uit? De nummer 1 en de nummer 2 van de KKD of de Noordelijke Derby. En Dobist Cambuur-watcher. Ja. En wat zei de sto? Ik zocht meer uit naar... De Noordelijke Derby. Ja. Ja. Nou, de meesten vinden dat toch raar. Ja? Ja, de meesten vinden dat raar. Nou ja, ik ken het heel goed uitlezen. De meesten. En het mooie is, ik hier deze vraag al verwacht. Ik dan naar hoe de wedstrijden verroem binnen. Maar je Cambuur en ADO bent 2 ploegen, die staan op 1 en 2. En eigenlijk boeit het ze net hoe die wedstrijd eindigt. Want ze zullen toch alleen maar naar het derde plak. En we weten alle jaar, Cambuur en ADO, die worden misschien omgekeerd, maar die willen 1 en 2. Het is een groot vol uitsturing. Hè? Dus een beetje tempo. Heerenveen Grace, daar staat op het spul, namelijk de subtop, de play-off plakken. Daar wie vol met de helien als voor Cambuur en ADO. Want Cambuur en ADO die binnen al. Er zit geen spanning op. Er is er geen speed van, deze uitspraak. Ik ga Cambuur en ADO ook net zoen en ik ga Juster heerlijk op het bankje van Heerenveen Grace-lijn. We gaan naar de stellingen. De eerste is van Willem. Nee, de weest op ADO, maar het Cambuur vol van het kampioenschap gaan. Spietig in al vol. Ja? Ik hoop je dat ze 2e worden, want dan had ik nog gelijk. Maar ze moeten eigenlijk voor het kampioenschap gaan nou natuurlijk. Oké, Roelof. Ik ben schrokken van het niveau van Nicolai Hopland. Nee. Geert-Jelle. Daniel Karlsbak wordt een absolute sensatie in Turkije. Nee. Nee. Oké. Andor. Ik ga genoten van de Noordelijke Derby. ADO Cambuur vond ik niet aan. Ja, exact. Ja. Oké. Willem. Ik ga genoeg jongen. Appie is een topper. Nog net. Ja, ik weet wat ze op doel is, maar nog Oké. net. Kom maar snel. Geert-Jelle. Sam Kersten is werkelijk onmisbaar van dit jaar Veen. Nee. Andor, het is nou wel duidelijk. Ik zeg het nou voor de allerlaatste keer. Maar Mark Diemers is beter als Jari Vlak. Zal ik het nog 1 keer zeggen?
Ja. Volmondig ja. Mark, luister eens mooi. Ja, want ik kreeg vorige week het dwormpissen komt te lang. Ik moest nadenken, 3 seconden. Maar bij deze ja. Goed zo. En de laatste is voor Roelof. Heerenveen verlies van Grains en wat voor de beker uitzint PSV. Ja. De koers naar Europa kind de prullenbak weer in. Nee, natuurlijk niet. Niet? Nee? Nee, kom maar op, zei Robin Veldman. En wat zei Sto? Ja, nou, wordt dan moeilijk PSV uit. Kan ik je vertellen. Ja, Maar goed, Heerenveen verliest bij 0-2 van Grains. Hoe hut komt dit om bij Heerenveen? ja, dat komt wel on. Dat merkt ik wel onder de spelers nijdet die het. En ik bij Dijk, komt het ook hut om? Ja, nou, zoals wie nu nog noemen het nummer 4 van de wedstrijd. En het verschil bij 4 punten. En dan denk je, als ze nou winnen, en waarom net, dat is cool, prima. Ziet een goede flow. Ik denk dat Heerenveen een kwalitatief een goede ploeg gaat ten opzichte van FC Grains. Daar valt wel heel wat aan als je ik nog terecht verliezen. Dan kun je wel een beetje in ieder geval een hele positieve flow waar Heerenveen in ziet, waar ik als volgers. Nee, gadverdaddy. Jongens, toch die stap met zetten. Het werd toch net heel min. Ik bedoel, als je zorgt naar de kansen die Heerenveen creëert had, Hiondal, Zie ik net. hoe de hele wedstrijd. Eerste helft ook al een paar keer. Het begin Dat was al aan de natuurlijk... staan van Action. Nee, Oh. ik heb dus de hele wedstrijd. Echt? Ik kreeg het Ja, opletten. dat krijg ik zo. Ik heb de hele wedstrijd zien. En als je just hoeveel kansen Heerenveen creëert had. Ja. En tuurlijk, na die 1-0 jouw Heerenveen rond te wij, dan krijgt Grains nog 2-3 goede kansen. En dan is het met Tango Klaverboer dat het maar 2-0 wordt. Ja, dat bedoel ik eigenlijk de season gaat jellen. Want Grains ziet er nog volle meer matje kind. Ja, maar Ja, dat is maar dus nou, verklebben. Nou, die 1-0 in de wedstrijd de oer. In dit geval hoor ja. Als het juist hoe het Heerenveen speelt, de eerste helft en de tweede helft natuurlijk wie Grains wat beter. Maar de eerste helft ging het al heel moeizaam. En als het dan 1-0 wordt, dan weet je het in de ploeg als Grains, die verdedig je goed. Ja, en als Heerenveen daar net in hoe het wan is. Trensko hebben we net zien. Daar moet eigenlijk een beetje de goals waar komen. Brouwers wie net heel min, maar komt ik in beslissende paas waar. Ja, hoe moet je dan een goal maken? Ja, je mist er toch wat creativiteit. En valt Robin Veldman, ik dacht wat te verwieten. Want hij wisselde pas in minuut 73. Rivera voor Brouwers. Juist wel altijd op je eigen vragen. Rivera is toch een beetje de pupil van de week elke keer weer. Nee, dat valt Maar wat vind je hem nou het probleem dan van Heerenveen? Wat wie het verschil? Nou, net als mij, wie het verschil ziet hem vooral in het verdedigen. Hoe Grains dat die en hoe Heerenveen dat die. Ik zeg bij Grains echt een over mijn like mentaliteit. En ten koste van alles elk duel winnen willen. En ik vond het bij Heerenveen makkelijk. Had ik deels met de spulwiezen te krijgen. Want Heerenveen speelt het heeg op. Jouwt rond voort efter de verdediging. Maar ik vond onvallend dat Heerenveen heel de tweede helft gewoon creativiteit miste. En op een gegeven moment wordt meer veld dan waarom zet naar het middenveld. Ja, je kun je wel afvragen, hier dat net Jerren matten. Maar ja, aan de andere kant, hij hier natuurlijk ook al wisselen matten. Maar Sam Kersten. Dus je zit ik met je wisselmomenten. Je Maar de spulwiezen van Heerenveen hoort wel een bepaald risico in. Nou ja, ik vind het grootste probleem het verschil tussen Grains en Heerenveen. En dat is een structureel probleem, vind ik, bij Heerenveen, is de veldbezetting. Er wordt zo volle wordt er wisselt onderling, dat je op een gegeven moment, je hebt geen vestigheid meer. En als het rint, en het zijn ploeg als RKC, is dat natuurlijk prima, want dan ben je volle better. En dan rint dat trommel heen en dat echt leuk en prima. Is het nou vooral hoe het middenveld? Ik heb het middenveld, maar ik achterin. Als je zegt hoe vaak het centrum van Heerenveen uit elkaar is. En je vergelijkt dat met Grains, die het op zich wel redelijk hetzelfde voetballen. Maar het centrum van Grains stond in het centrum. En daar begint het verdediging. Maar bedoel dan wisselen je tijdens de wedstrijd? Bedoel dan Nee, het het hele is seizoen in het veld van Trensko komt heel vaak op het middenveld. Nee, maar die is door de verdediging. Dat Ja, maar het zit toch al heel lang. Trensko, ja, maar even voor in beginnen. Trensko gaat naar het middenveld. Ja. Brouwde gaat naar rechtsboeten. Dan gaat de centrale verdediger gaat naar rechtsback. Hopland zie het verschrikkelijk min in de wedstrijd. Kwam elke keer in een hele grote romp uit. Hij verleerde dat duel elke keer. Er kwam heel soort kansen bij. En wat mij dan een beetje zwaar baart, is dat ze dat in het veld net in de gaten hebben. En zeggen van, jongens, dit ken ze net. We moeten even vanuit de positie spelen. We moeten elkaar helpen. Want ze lippen elkaar oversoepen. Ja, maar dit is wel een beetje de spulwiezen zodat Robin Veldman het uittekenen heeft. Want die wil inderdaad dat die boetespelers naar binnen te komen. In de pockets voetballen neemt hij dat. Ja. En dan moet hij die Baxter hield doorheen komen. Ja, maar dat hoeft toch net ieder moment in een wedstrijd. En als je zorgt van het rint even net zo lekker, dan moet je weer omvallen op een simpele manier van voetballen. En steeds de rechtsback met even vanuit de rechtsbackpositie voetballen. Door we dat net, dan krijgen we kansen in. Nou ja, en dat gebeurt. Ik bedoel, het is in RKC, die goal, wie precies hetzelfde, hè? Maas Willemsen, die stapte terug. Het centrum uit die hem, goal.
Nou wie het Wessa, die eerste goal. En dat wie een fout van Maas Willemsen, want die gaat het duel aan. Die moet ik gewoon vast zich houden en dan is er nog niks aan de hoorn. Alleen nog rechtsback wie fut, centrum wie fut en goal. En ik vind het kwalijk dat de spelers die het uiteindelijk dat dwam moeten, dat is een Brouwers, dat is een Overheem. Van Overheem, die moet dat in het veld herkennen en zeggen van het rint even net zo wat graag willen. We moeten het iets joors doen. En dan Maar kun kun je je net ook zeggen van, want dat is ook hoe Heerenveen dit seizoen het publiek op de banken kregen had. Want dat is de speelwijze van Heerenveen. Dat had applaus opsmieten, dat had best al wel wat punten opsmieten. Het is echt wat onvoorspelbaar, dus het is blijkbaar ook wel lastig te verdedigen. Maar mat je dan net zo'n wedstrijd als deze op de Cape Town nemen, dat je er dan gewoon in één keer bij, Nee. had je risico nemen. Nee, maar zo begin je een wedstrijd. Prima, dat is je manier van voetbal. Maar als je dan herkennen van het lukt je het net zo wat graag willen, dan moet je wel plan B hebben. Want als je net winnen kennen, moet je zwaar je daar net verliezen. Nou ja, en nou, het wie wacht zien op die goal. Het wie eigenlijk een 0-0 wedstrijd. Want beide wie het maar, nou ja. Wie ze op beide kregen- kant slordig. Ik idee het volle missie in het feit dat haast alle spelers van Heerenveen een peerprocentjes minder winnen. En altijd nou krijgen die maar fit heat, want ze zien natuurlijk toons die Ja, wedstrijd maar dat is gewoon. eigenlijk precies Ze mijn flatten, punt. ja, ze winnen slordig, ze flatten heel veel duels. Heerenveen en Grace had een beetje alle dezelfde speelwijze, hè, vrij heeg druk zetten in de binnenspelen. Ja, en daar wie kreeg wat feller in, kreeg wat scherper in. En dan liep het ik al gauw. Ja, maar minder. dat feller en scherper, daar loop ik net zo in. Want het liep het zo omdat je te let in Ja. duel komt. Ja. En je komt te let in duel omdat je positioneel net goed staat. Dan kom je net lekker in duel. Nou ja, en dan liep het. Ja, ze zijn elke keer te let, ze zijn wurg. Maar het begint met de veldbezetting. En als dat te volle uit elkaar uit, kan je elkaar net helpen in het veld. En dan krijg je dus dit soort wedstrijden. Want het hier ik 0-4 werken in de laatste 10 minuten. Maar wat- dank aan Ben Klavervoer. Even wat oors, jongens. Want Daniel Karlsbak, heren. Daniel Karlsbak. Ja, het verhaal is bekend. Heerenveen betellen ooit rond 2 miljoen voor Daniel Karlsbak. Maar hij skopte net een doek in een pakje boeter. Waar een pien in de holle dossier. Gie weer waarom naar Noorwegen, naar Sarpsborg. Waar het verkocht voor 1 miljoen. Wordt eigenlijk topscorer in de Noorse competitie. En er is nou interesse vanuit Turkije. Want Trabzonspor wil Karlsbak graag oernemen van Sarpsborg. En die hebben liefst 8,5 miljoen euro oer voor Daniel Karlsbak. Wij danken natuurlijk ook aan de Sportcast, want wij hebben elke week De index, hier Rob. hè? Ja. De Karlsbak-index. Zoals in uiteraard. Turkije ik. Ja. Dat zoals in Turkije, ook, zeker. Trabzonspor, toch? Ja. Maar toch een bijzonder verhaal, toch, Roelof? Daniel Karlsbak, hier zou dit ooit voor mogelijk houden? Ja, ik heb altijd in de mission. Hij is altijd zijn, hij had alle voorwaarden. En alle voorwaarden zoals bij Heerenveen ik. Het is, maar een spits is het soms wel heel tin. Hè. Dan is het wel. Zo bij een middenvelder show je van hij had kwaliteit of net. Of hij kent het on. En bij een spits weet je soms net. Dus dan kun je een uur lang gewoon. Telefoon? Telefoon. Zo'n goed verhaal. Ja? Man. Ja. Karlsbak Hallo? zelf? Met wie hebben wij het genoegen? Hallo, met Menno. Is dit Menno Koch? Yes. Ja, Zo, oudspeler goedemiddag van allemaal. onder andere PSV, FC Utrecht en NAC Breda. Maar tegenwoordig speler van het Noordse Sarpsborg. En dus ploeggenoot van Daniel Karlsbak. zo. Ja, Menno, even de grote vraag. Heeft Heerenveen een grote fout gemaakt om hem te verkopen? Zeker weten. Ja, hè? 100%. Want dit geintje van Ja. Johan Hansma kost ons gewoon 6 miljoen euro. Ja, dat kan je wel zeggen. En ik denk als hij in Heerenveen dit had gedaan, dat hij misschien nog voor meer weg had gekund. Dus ja, dat kan je wel zeggen. Ja, want jullie zijn, even kijken, want jij speelt dus bij Sarpsborg. En jullie zijn nu op trainingskamp in Turkije, hè, bij Antalya. Klopt, ja. Ja, dat is op verzoek We van hebben natuurlijk, Karlsbak. ja, inderdaad. Ja. Ja, het was wel een last minute tripje, moet ik zeggen. Maar toen was dat nog niet gaande, volgens mij. Of in ieder geval nog niet in het nieuws gaande. Nee, want wat dacht jij toen Karlsbak zeg maar een half jaar geleden naar jullie toe kwam? Of een jaar geleden eigenlijk. Hij was een beetje mislukt bij Heerenveen. Amper wel gespeeld. Ik geloof 39 wedstrijden, 2 goals. 1 in de beker, 1 in de competitie. Wat dacht jij? Ja, persoonlijk ken ik hem niet zo heel goed. Dus ik had niet echt een vooroordeel of zo van hem. Maar hij heeft wel eigenlijk al heel snel, ook in de voorbereiding, merkte ik wel al dat hij wel echt bepaalde kwaliteit had. Waarvan ik dacht van oké, weet je, als we dat op de juiste manier gebruiken, dan kan hij wel heel waardevol voor ons zijn. En ja, dat is heel goed uitgepakt afgelopen jaar. Ja, wat heeft hij jou wat dat betreft een beetje verrast? Want alles was bingo. Ja, bepaalde dingen wel. Ik vond hem inderdaad beter dan ik verwacht had. Kijk, wat ik al zeg, je ziet op een gegeven moment ga je als je gewoon, we hebben een hele lange voorbereiding. Ik denk vorig jaar was het bijna 3 maanden, dus je hebt best wel een lange tijd voordat de competitie begint.
Maar ja, in die 3 maanden merkte ik wel al van, oké, weet je, wat ik al zei, als we hem op de juiste manier gebruiken, kan hij gewoon heel waardevol voor ons zijn. En bepaalde killersinstincten eigenlijk, wat hij ook heel erg heeft laten zien vorig jaar, dat had ik misschien in het begin nog niet gelijk gedacht dat vorig seizoen zeg maar zou uitkomen zoals het uit is gekomen. Maar dat hij ons veel doelpunten zou kunnen geven, dat dacht ik wel na de voorbereiding. Ja. Ja, zou je het jammer vinden als Karlsbak de killer de overstap maakt naar Trabzonspor? Nou ja, weet je kijkt natuurlijk vanuit 2 kanten. Je kijkt de ene kant als voor je eigen team. En dat is, voor ons is het zal een hele grote ader laten zijn. Dus in die zin wel. Maar aan de andere kant, voor hem als speler. Ik heb persoonlijk ook tegen hem gezegd van laten we ook heel realistisch zijn. Je speelt bij Salzburg. Hij is topscorer geworden van de competitie vorig jaar. Ja, hoe groot is de kans dat je zo'n seizoen nog een keer gaat maken? Dus dat je een stap moet zetten nu. En dat was niet per se, zo'n stap had ik ook niet op dat moment in mijn hoofd. Mm-hmm. Maar ja, ik had ook tegen hem gezegd van als ik jou was, zou ik in ieder geval binnen Noorwegen of ergens naar een team gaan waar je gewoon veel kansen krijgt, veel betrokken wordt in de 16 van de tegenstander, zeg maar. Dus dat hij zo'n stap zou maken, had ik wel verwacht. Alleen deze stap zag ik ook niet aankomen, eerlijk gezegd. Nee, dat snap ik. Goed zo. Nee, hartstikke bedankt, Menno. En wat denk je? Toch mooi, Menno. Hè? Ik bedoel, je hebt bij NAC gespeeld, PSV, Utrecht. En dat je dan als speler van Sarpsborg je debuut maakt in een Fries voetbalprogramma. Ja, dat is wel bijzonder inderdaad, ja. Maar alles moet de eerste keer zijn, toch? Zo is het. En doe eens van ons allemaal hier aan tafel de groeten aan Daniel Karlsbak. Het is wel een leuke vent. Ik vond het echt een leuke gozer. Zeker. Toch? Ja, zeker. Ja. Dankjewel, Menno, dat je even te gast wilde zijn. En geniet van de zon. Geen probleem. Joe. Ja, goede uitzending nog. Ja, dank je. Hoi. Hey, nou, heel wat oors. Even waarom naar die wedstrijd. We hebben nu trouwens Lasse. Ja, maar wij weer apart uitspreken. Ja, met heel Doe nog even, Sustrand. Geurstrand. Oscar Geurstrand. Dit is Nota, schrijf je het, hè? Maar er zit een ringelaatje, is het, hè? Dus een rondje op de A. Noros. Maar dat ik zo zacht, zo Noros. Ja, dat zou hij. Maar ik een beetje een rustig. Kreeze jonkje is het. Ik ga hem snel interviewd. Noros. Goed zo. Nou, Robert Vellenbam, die zei nou ouder in mijn klam, we moeten het net een grutmaatje. We moeten het vooral net een grutmaatje. Maar er waren een paar snotapen en die hier in de middelvinger naar hem taal. Dat je eigenlijk in de boer zitten. Ja, dus net een grutmaatje, jongens. Maar we wilden hier om tafel er wel even door, hè? Wat vies je daarvan eigenlijk? Er winnen een paar snotapen, die steken de middelvinger naar de trainer op en dan? En dan moet je omdraaien en denken van dat is emotie en prima. Geen litten. Wil je dat denken? Mooi geen litten. En denken van... Die Geert bent wennen maar niet eens. Nee, maar ik ben het net niet eens, maar de actie die de jongens doen. Het ben jongens van 15, 16 hier waarschijnlijk, zat het naar voren komt. Maar ik vind als trainer, moet je daar een beetje boven staan en denken van, ik hoop dat Harden en Mem het zien die jongens zeggen van, jongens... Ja, maar dat weten die Harden Mem natuurlijk net, want die hebben al je petjes op en zwarte. Ja, die van mij zit er ook bij, maar die neem omdat dat die in hebt. Maar dat weten we net zeker. Dat weet ik net zeker. Wat beziekers te heljen, toch daarheen het erin en u te lezen dat net de bedoeling is. Denk dan dat die jongens zeiden, sorry, wie inderdaad net de bedoeling? En wat had ik net in? Nee, maar omdat ze zoals geen litten of master op ingaan, ja, dat is... Nou, hij maakt het nou grut en nou ja, prima. Ik snap zijn frustratie wel. Alleen nog, er zit frustratie bij die jonge fans. En die denken van, hoe moeten we dat naar boet? Maar maakt het hij het grut? Want hij wordt er natuurlijk naar vregen, toch? Journalisten zoals Rolf de Vries daar in de catacomben. Ja, ik het zelf net zoen. Ik ren nog vod naar de wedstrijd. Eigenlijk zo gauw mogelijk naar beneden om je speelkleren te zetten. En er wie een collega... Wie daar omgaan? Gewoon. Dus 0-2 worden. Oh, dat ik nog. Daddy. Dus het wie mij ontgeen. Ik ging net zien dat het gebeurde. En toen collega-journalisten vregen daarna. Want blijkbaar hier Robert Veldman, ik wil hem Dutch in ageert. Die accepteerde het net. Dus toen jij ik het me wel sissen. Want straks is een collega die stelde me een aantal vragen erover. Toen kwam Luc Brouwers bij me. En Luc Brouwers zei, wacht even luisteren wat Robin hierover zegt. Want die het zelf ik het helemaal mooi kregen. Maar Robin en Luc Brouwers zei mij, weet je, ik verbaas me niet meer. Blijkbaar is het gewoon om je compleet te misdragen in een voetbalstadion. Als je dan in een voetbalstadion bent, dan heb je een soort van vrijbrief. Dan mag alles maar. Dus ja, hij doet hetzelfde als wat Geert Jellers uit. Erheen, kin omhoog, ik accepteer het en ik loop weer weg. Maar vraag je mij, vind ik dit normaal? Nee, dit vind ik niet normaal. En dus in die zin vind ik het wel cool dat Robert Veldman het dus gewoon een keer beneemt. Ja, trouwens, daar maar ik. Van kom op jongens, we hoeven toch net elke keer
Het is net des Heerenveens, het gebeurt bij elke club, dat wij dan een wedstrijd verliezen en we rennen er net aan om het publiek te applaudisseren. Je hoeft net een enorme zegentocht van de mars als je het wel nog verlen hebben, maar middelvingers opsteken en wegwerpgebaren. Het is gewoon hele onfatsoenlijk. voetbal is natuurlijk wel, het is of geweldig of het is niks. Ja. Die kant gaan we wel uit. Ik bedoel, Het is nooit gries. Het is altijd zwart of wit. Nee, en als een trainer van AZ ontslaan wordt 3 dagen nadat er 6-0 van Ajax won heeft, Echt heel opmerkelijk. dan denk je van ja, dat is dus de voetballerij in Sint-Wurg. Het is geweldig of het is helemaal niks. En ik toch nog van, het wordt mooi van Jan Sieriksma, toch ik in eerste instantie. Die zal wel trots komen, maar ja, nee hoor. Ik heb nog geen contact met hem gewoon trouwens, maar nog hoe Jereveen, teasertje. Want Jereveen speelt toch gewoon dit seizoen het beste voetbal in Jeren. Dus inderdaad, wat voor verstaan hij dan om op de tribune naar een nederlaag te zien Greens, waarin een wedstrijd die het misschien echt goed de andere kant opvallen kennen hier, om dan zo op dat... Maar Nee, en dan vind ik het dus goed dat zo'n trainer er Ja, eens een keer vind wat ik van echt. zei. Van, Ja. ja, joh, we hoeven net alles te accepteren. Nee. Dat zou saai dit en die is vol. Zelfs bij Heerenveen werd het altijd redelijk nuchter besjongen Dat wordt. zal Jeren net meer zeggen. Maar hij is toch die zonneloon sprutsen? Ja, die wie net bij dat groepje mag ik hopen, maar ja goed. Ik zou de beelden er nog even op na zeggen, Jelle. Want nee. Dat is het wel, hè. Dat Wij je, toch, want dit onderwerp hebben we ook lang genoeg Maar behandeld. dit is een kutmaatje, hè? Nee, we maar dit is een kutmaatje. Dus we kunnen al heel lang om deze tafel doen. Jan Sieksma. Goh, Jan wat Sieksma. wist je? Ik denk teasertje, ik kon het Nou wat. al. Ja, Ik zeg inderdaad Justin. Ik zeg dat. Ik denk, nou, 1 en 1 is 2. Ja. En dan klik je erop en dan zie je Leroy Echtelt. ja. Dit is extra fragment hè, op volgens mij een interview met voetbalprimeur. Ja. Hij staat wel een show van Leroy Echtelt. Die wordt helemaal lelijk, want mensen praten dan toch het interview in. Ja. En dat wordt al een opname. En Leroy Echtelt, ja, die komt toch wat mij- oer als een vrachtwagenchauffeur. Ja, volgens toch mij een hebben omeletje, extra zout, extra peper. Wie dat toen de vorige keer en wie Geert Jelle toen echt de gast. En Geert Jelle die had mij hem voetballen bij Ik Jereveen. ben wel heel benijd. En hebben hij we is toen toch van ook Leroy Echtelt, de nieuwe interim haattrainer van AZ. Je hem kennen, maar hij is een eerlijk persoon. Ja. Ja. Daarom stellen we deze vraag. Ja. Leroy Echtelt, ik wie in Iris 18 en toen kwam ik bij de selectie van Heerenveen en toen wie hij al wie een belangrijke speler. Gearriveerde verdette. Ja, en ik ken hem als voetballer als een gemeen en onbetrouwbaar persoon. En dat zei ze keren. En ik hoop, dat er wat ouder is, dat er dat net meer is. Nee, dat hij verloren is. Dat het verloren is. Maar hij kan daar een voorbeeld van nemen. Nou ja, je komt als 18-jarige kom je bij een selectie, dan is dat best wel spannend. En het eerste contact met Leroy Echtelt wie een elleboog van hem. Ja, Hier ongeveer. op die strottenhoofd. En ik zie het te zien en ik denk, wat gebeurt hier? Wij winnen in de jeugd, winnen we. Nou, je ben ik een beetje vrienden van elkaar. Hè? En dan, nou ja, dan voetballen je en dan probeer je het een beetje leuk te doen. Want dan Maar moest het hem verdienen. Je. ik moest hem verdedigen, ja. In een partij. En het eerste wat er die via mij een elleboog, ja. Ja, maar dat zijn dan de wetten van het Ja, dat is profvoetbal. de Nou, hiërarchie. hoort erbij. Ja, maar vies toch dat een normaal gang van zaken? Normaal. Maar goed, hij wie heel goed met foppen. En die er niks aan. Dus ik denk, ja, het zal wel serieus. Ja, maar Maar goed, goed. dat is net onbetrouwbaar. Dat is vooral gemeen. Ja. En nou het onbetrouwbare gedeelte. Onbetrouwbare. Nou ja, daar zul ik... Nee, ken ik zaak geen voorbeeld van Jan, maar... Hij is het al. Of die was net Jan, dat is ik weer. nou ja, misschien ik wel. Maar nee, ik heb dat uit een orenrichting. Maar goed, dat ging je net nemen. Ik vind, zat ik hem ken... hij wie gemeen en hij wie onbetrouwbaar. En nogmaals, ik hoop dat er het nou net meer is. Nee, goed. Nou, AZ, Lokwees, Ja. bij hem naar je trainer. Ja, echt wel leuk. Leroy, echt dat wij gaan Ik nooit had de dus contact prijsvraag. met Jan Sieksma. Oh, want ja, hij moest dan nog, ik zeg het een watje. ik help die even een beetje. Sorry. Maar ja, Jan die ziet het dan wel een beetje mij, want die koe heel goed met Maarten Martens. En die zei, dit is net het ideale instapmoment voor mij. Waarop ik vreeg, ik zei, best überhaupt benaderen? Want heb je wel benaderd? Nee. Ja, maar nou, jou is het vaker een onbetrouwbare gemene haattrainer. Maar hij zei, ja, als het net slim is, dan focus ik me even op het hier en no. Want ja, er gebeurt wel een hoop. Het is onrustig. Maar ja, ik denk, en dat had hij net zien zijn, dat vul ik zelf in, dat echt tot het seizoen al maakt. En dat Van Zimmer dan een logisch instapmoment is voor Jan Sierks. Vaak gebeurt dat wel zo bij AZ. Vaak, hè, want dat heeft het Echt, niet de aan assistentskant de slot. Toen kwam Pascal Jansen, volgens mij. Ja. Pascal Jansen had ontslaan, toen kwam Maarten Martens. Ja. Dus normaal gesproken gebeurt dat wel vaak bij AZ. Goed zo, nou dat is het pas stak om Simmer. Zou die ooit nog wat van Cambuur wezen, Siersma? Nou, ik denk dat die Cambuur al ondergroeid is. Dat denk ik. Want Ja, als de haattrainer wil ik van AZ geen naar de Cambuur. Dat snap ik maar. liep het mij wel. Maar misschien ooit nog eens, als hij op zijn retour is naar een mooie carrière. Ik had 2 kaartjes voor de wedstrijd Cambuurtje in Eindhoven. Nou ja, ik had ze hier net op tafel lezen, maar ze zijn digitaal. Ja, noem ik hoor. wij gaan maar de tiert mee. Wij gaan maar de En tiert mee. Cambuurrek. Nou ja, ja precies. En daar is de vraag. Ja.
Oh ja, ik kon kiezen tussen 12 vragen. Ja, ik hier eigenlijk nog een vraag, maar die Oh. koe eigenlijk. Nee, mijn moreel kompas, er is immers een speler van Cambuur. Ja. En die had in het verliezen bij Cambuur voetballen, 2016 tot en met 2018. Jeffrey de maakte Visser? nooit de oerstap naar Levski Sofia. En even Shelley, waar is dit, jongens? Waar is dit? Nigel Hier. R. De vraag wie eigenlijk van wat is zijn achternaam? Ja, maar dat hoeft dus maar goed, nog dat niet. doen we dus Nou, nog dat net. doen we Nee, doen we die net. Dan doen we een oren leuk Nigel op mijn Roelofsen. achternamen. Ja? Want Cambuur speelt onkomende vrede thuiswedstrijd tegen FC Eindhoven. Daar jou wij 2 kaartjes van wij. Dat hier ik En die kaartjes die binnen te verzinnen, had jou het antwoord weten op de Volgende vraag. Bij FC Eindhoven speelt een speler die de zoon is van een verneemde Nederlandse voetballer. Die het finale spelen bij het Nederlands elftal. Ja, toch jet bij de vaandeldragers van Oranje. Maar van welke oud voetballer speelt het zijn zoon nou dus bij FC Eindhoven? Goed zo. Mail dat naar sport@omroepfriesland.nl. Adres hoeft er net bij, want ja, we zijn digitaal. We mailen het. Telefoonnummer hoeft er ook net bij. Want Arjen belt het nog altijd net. Zo is het. Willem. Jordi Cruijff? Jordi Cruijff. Jordi Cruijff? Nee, zeker. Nee. Wie is het Gewoon bij Segundo. ADO Den Haag, Tjen Cambuur. Wie het een terugtoewinning? Het wie een hele mooie, maar ik vrees me al terugtoewinning, wil ik net zeggen. Maar want ADO hier won ik echt wel een complete off-day. Die helemaal naar die 2-0 wisten ze het niet meer hoe zijn bal hoe 4 Als het meter een off-day wie, dan wie het een terugtoewinning. speel je moesten. En, maar Cambuur zette gewoon heel goed ADO op slot. En ja, zij gewoon voor de 2e keer een antwoord doen op het spul van ADO. En ja, we zagen het al van 10 wedstrijden winnen ze het 10 keer. Dat is misschien wat op de run. Maar ja, dit ziet er zo goed uit dat dit wel een... Want ook wie dus bij die wedstrijd heeft live zien. En een dag later heeft de wedstrijd nog eens een keer Ik zeg hem met altijd een waarom. opname met de videorecorder. Ja, je bent er altijd heel vernuur voor. Maar Nee, dan zelf neemt het wij- serieus. Klapblokken bij. Als wij commentaar houden, dan is het wel vaak zo. Dat klinkt heel nuver, maar dat is juist het spul wel. Maar dat is juist uiteindelijk net echt het totale plaatje. Want ja, dat is juist de Remco Balk net rechtsdraven of linksdraven. Juist hem uiteindelijk daar wel staan. Dus een dag later wil ik dan altijd waarom zeggen. Wat is nou het moment dat Balk denkt, ik in je links, ik in je rechts. Dus ik zeg altijd op sneur de moon. Nou ja, dus dat misschien hoor je dan op menje te moon. Maar dat is wel dezelfde wedstrijd. Die Dat is staat dezelfde wedstrijd die ik dan altijd waarom zeg. Het was Wetwanje. En Ik ik ga de zeg- Afrika Cup ik 3 keer waarom Ik Sjoerd zeg vandaag. echt De finale. waarom. Ook wel mooi. Zeg Helmond Sport zeg ik dus ik dan waarom. Hè? Net alleen nog omdat het nou een topper wie. Nee, ik zeg gewoon alles altijd even waarom. Oké, Maar maar goed. is dan die mening gebaseerd op die wedstrijd die het waarom Sjoen heeft of de emotie in het stadion? Want Nou, als je op basis van... als je wist wat wie... ADO speelde gewoon echt net goed. En dat hij ik te krijgen met feit, ja, kan zetten ze goed op slot, speelde 1 op 1 en zetten elke keer benamend Jari Vlak en Kilo, dat binnen 2 controleurs van ADO. Die zorgen voor de opbouw, die zorgen dat de bal van links naar rechts gaat en die staan voor slaan op slot. Waaronder toch Tony Roken, Ja, want ik zo is hoe die het. Want wie echt hartstikke goed. Dat zou het net verwachten, want hij is dus gewoon wel een nummer 10, maar hij had ooit een keertje Henk de Jong zei, nou, ik ga in de jeugd bij Hertha wel eens een paar keer op saai spelen. Weet toch Henk de Jong dacht, hey, misschien kunnen we die daar verbruiken. En dat die hij hartstikke goed. Dus dat zetten ze hartstikke goed op slot. Alleen nog had ADO iets meer gong erin hier. En op een gegeven moment kregen ze het stadion in haren, want ze staan 2-0 achter. En we raden het gewoon heel aan dal net meer. Ja, en dan werd het gewoon slecht van ADO. Maar Ja. misschien gewoon Toch, ik ben ze daar bij ADO, want daar is de wedstrijd dus 2 keer, misschien wel 3 keer helemaal bezoeken. En toen zei ze van, het is een terugte overwinning van Cambuur. ik meis me Maar trouwens wel bij zwaar ADO genoeg de relatie van Willem, maar dat geheel terzijde. Ja, Dat precies. is wel Maar wat. bij ADO denken ze er wel een beetje oorzoer. nou, want, aan deze tafel ik hier. ja, dat mag die extra genoeg Willem. Nee, ja, nou ja. Ik zou draaien van het 10 keer. Ik heb die wedstrijd ik waarom Sjoen en ik heb compleet oren mening. Oh ja? Ja. Wat is die mening? Ja, dat het een gelukkige winning weer. Oké, nou laten we dan eerst even zien naar de speler. Mees Krekels is de naam. En dit is een speler van ADO Den Haag. Nou, ik denk dat we, wat je nu zegt, we zijn de beste en de beste, we waren de betere ploeg, weet je. Dus dan zit het tegen als deze wedstrijd nog 10 keer speelt, dan neem je 9 keer waarschijnlijk. Ja, dit zei Mees Krekels. Ik vind dit een ouderwetse koekenbakker. Want Cambuur rint gewoon 3 keer alleen nog op een keeper op. Maar Doe heeft een andere mening. Nou, deels ben we het een beetje is, maar hoe de algehele lijn ben we het volledig rond is. Doe mij Willem. Ja, mooi Willem. Ja, maar dat mooi. Want De eerste dan helft wordt het weer, vond ik ADO zeer zwak. Ik trok Cambuur, die dat echt heel goed. Die zet een goed druk. Maar als je nou de beslissende momenten zag, het Cambuur gewoon heel soort geluk gewoon.
Zien reet herkennen. Amova. Ik zei net dat het terecht is, maar het hier samen kennen. Bij de VAR, hier het misschien samen gebeurd. Nou, maar nee, als je een scheidsrechter hebt die het een beetje onder de indruk is van het stadion en er loopt wat druk op, hien ze het hier kennen. Al terecht geweest wie een volgende vraag. Maar hier staat het net Sjoerd, is die wedstrijd 3 keer waarom Sjoerd Willem? Ja, maar dat van Amova zeker. Dat is een Trobrutse speler. Maar het had ik nog te krijgen uit vaart. Komt er voortdaags een kans uit. Daar had ik nog maar te heel krijgen. bot naar de zijkant. Dus En hij gaat heel bot naar de zijkant. Maar hoe stoot het reed of En net? Hoefkruis te verdel. Ik vond het wel echt een twijfelgeval. Nee, reed ja of nee? Dan nee. Nee, oké. Ik vond ik geen reet, Ik maar net, het hier nee. kennen. Maar zie ik Dus qua penalties herkennen. daar hij je net, nou ja, een beetje geluk vind ik. De rechtsback Mulders, die rent in je achterop, die het iets te betiet valt, In de eerste helft wie Ja. dat? in de eerste helft, Leupelon, dat- in zijn ja. penalties in herkennen. Dat vond ik te licht. Vond ik viersten te Ik licht. vond die een penalty, maar die jongen die doet het een beetje onnozel, want als Ze er... hier de kaart herkennen en ze hier de penalty herkennen. Nee, maar eigenlijk net. Nee, maar nou, ze hebben geluk dat ze zien wie goeie scheids. Ja, zeker ook met dat Henschens, geluk. die het in de Kuip floten bij Feyenoord Jereveen. Die het van Hitler Vieweren Maar stond. aan de andere kant, in de tweede helft, Mai Baouf, Ja. die Ja. hier op een voet steen. Ik weet net van Ja, welke, dat- van dat welke vond ik- speler dat wie. Dat dat vond ik wie, een 100% vond ik penalty. jij- 100% penalty, dus dat is al het derde moment, hè? Dat het in het voordeel uitpakt van Cambuur. Dat is het derde moment. En de goals, eerste goal, Cambuur, wie goed inkoopt, maar is een keepersfout. Ja, is 100% Ja? keepersfout. Die goal, die bal die wordt kapt, 4 meter. Kattenhoek. Van de eerste peel. Van de eerste peel. Dan moet die bal voor een keeper wezen. Maar je moet het nog maar Maar even het is toch inkopen. heel makkelijk om te zeggen dat het geluk wie en dan vervolgens alles futsie van ja, dat hij reed wijze kent, maar het wie net reed, maar het hier wordt reed wijze kent. Ja, maar Ja, dat is oké, voetbal. maar- Het kan Ja, twee daarom. kanten opvallen. En daarom prima. En geweldig dat ze woen hebben. Alleen nog doos is Cambuur weer de betere ploeg. En dat vind ik net. Ik bedoel, als just Op hoe basis die... van de die- eerste helft kun je dat toch wel gerust zeggen. Hey, ja, maar tweede helft, die bal op een latte. helft, Nee. hè, wist dat? Ja, in de tweede helft. Ja. Die bal op een latte nog. Had je zo naar de dat weet ik wel expected mooi goals. trouwens. Die met de spits of drie shit of hier net. ADO meer. ADO hier 2.1 en Cambuur 1.1. Nou kun je wel... 1 punt in. Ja, dan- Kian Visser gaat alleen nog op een keeper. Ja, op. dus je kun je een... Fischer, Verra. Dus je kent Marsman. Verra kan draaien om in de eerste helft. Nee, daarom dus. Ik dan zei het expected goals net altijd wat. Nee, maar om on te gaan, Nee, dat zou ik wel vond Cambuur net volle better. Maar ik vind het geweldig dat ze woen hebben. Prima, hartstikke mooi voor de titelstrijd. Alleen nog om nou te zeggen, wij winnen de betere ploeg. Ik snap het gevoel van ADO wel een beetje. Alleen nog, ja, zo je moet oedreunt een beetje. Zo oedreunt een beetje, ja. Wij zijn de beste, Ja. hè? Zei Mees Krekels. Maar goed, Ja, maar ja. midden in de nacht Ja. komt dan die spielersbus. Die komt dan weer aan bij het Cambuurstadion. Hij stelt het ook wel eens mij maken, Geert Jelle. Dan komt ze weer om. En dan Ja, staan en dan alle waren de mees... raam, Ruud. Dat ik geen feestvreugde. Serieus? Dat de Ruud gooit waar? Ja. Door eigen fans. Ja, toen verleerden wij uit. Zo was dat middenvinger. Ik weet het net meer zeker, maar misschien de AZ uit. Dat we toen in die tijd dat we alle iedere jaar mooi AZ een beetje om promotie spelen. Maar toen, maar ik weet net zeker dat het AZ weer. Maar toen kwamen we dus thuis en toen stonden er 20 man. Maar de raamlijn er ik uit. Die gooien de raamstikken van het de eigen bus. stadion. Van het stadion? Ja. Oh, oké. Ja. Nou ja, nou gelukkig net. Nou weer al je viewwork. Eerst even naar de beelden zien, jongens. De spielersbus die het aankomt bij het Cambuurstadion. Dit is toch... Ja, het is helemaal reed en al je viewwork. Jullie staat er ook nog bij, Willem? Je wie ik al thuis. Want je weet dat ik in het zuiden van een provincie ben. Dus ik ken eerst te snel die gauw. En dan moest de Oren Duits natuurlijk weer nog een keer die Ik wedstrijd moest zien. horen dat je weer de wekker zet om die wedstrijd weer op mij te zien. Dus ik heb mijn 24 uur in de dag. Hè. Nee, maar is toch mooi, maar zien hoe het leeft. Ja, Zag je tuurlijk. het ook al voort, hè? Maar Maar de vraag is natuurlijk nou, jongens. Maar Cambuur van de titel ging. Dat is inderdaad de vraag die de boppen hingen. Maar ik is denk de dat je zucht. nog even naar die supporters die net in de Cambuur naar Den Haag te mochten. Dat vind ik dan weer schandalig. Ja, dat ben ik maar niet. Collectief straffen word ik echt zo moe van. In de Eredivisie hebben heel veel clubs staan in de 12e minuut altijd een spandoek in. Want dat loopt ik stop collectief straffen. Nou, ik ben helemaal voor. Zo die Mongolen die wat dingen hebben in het stadion. Of nou van ADO of Cambuur kant die straffen. En voor zorg je dat ze meldingsplicht krijgen. Juridisch verslezen. En Die supporters eventueel van Cambuur, die winnen er nooit levend woik aan. nee, de vorige keer ben de Ruud van de Bussen al insmiet. Dus ik denk Nou, dat het te krijgen had mij het waarborgen van de veiligheid. Maar het feit dat de clubs, en in dit geval meer ADO nog, omdat die toespelen, en de gemeente en de KVB en de Oerriet het net van elkaar krijgen, betekent net dat je
uitsupporters net taal te maken. Dat is het collectief straffen. Dus als Piet en Klaas wat verkeerd doen, betekent dat net dat Andor en Willem thuis blijven maken. Dat is gewoon belachelijk. Dat is gewoon triest. Nou, werd het bij mij Ik vind het echt triest dat die Cambuur-supporters net Wat werken. het voor mij benamelijk sterkt is dat echt ontoond is dat ADO in de wedstrijd bij Cambuur, de uitwedstrijd dus, de eerste wedstrijd, goed ADO de mist in, want die gooiden met vuurwerk. Die En begon. vervolgens, dus ja, daar begint dan in principe. En vervolgens komt het erop deel dat de supporters van Cambuur net naar die wedstrijd maaien. Dan maar ze hele stadion leeg. Ja, dat had denk ik niets meer te krijgen. Want ADO begon en Cambuur gong er dikke op in. Het is net zo dat het van alle nog maar ADO alle nog maar verkeerd ging of zo. Ik vind gewoon dat je net collectief straffen moet. Helder, punten makken. Maar goed, de vraag van Willem Bloodsteen, maar het kan je nog vol voor de titel gaan? Want ik nog West zuchten. Ja, zucht Ja, even. zucht even. Nou, zucht eens. En nou willen we weten waarom net. Wat een onnozele vraag. Want Nou ja, dat is toch al weken, Matze voor de titel gaan? ze gaan nog voor de titel. Ja, tuurlijk. Nou, laten we dan gelijk even hier naar Ja, Henk dat de Jong. spreken ze net uit, want ze is een plak draaien. Nee, maar tuurlijk. eerst Henk de Jong. Oké. Nou, ik zou gewoon een noemen draaien. Afstand nemen. En daar gaat alles om. De rest moet nou eerst weer voetballen. Er zijn altijd gongs die verspelen punten. Nou, wij hebben ze voorlopig. Dus het is net zo dat zo'n site vol voor het kampioenschap. Nee, ik zou gewoon naar promotie. En elke dag met die jongens weer bezig zijn om beter te winnen. En dan 16 finales. Ja, nog 16 finales zou het Henk. En hij shot dus vooral naar je derde plak. Ja. Nou, en ik zie dat God is Zagrut. De hoe je net meer uit de Sjen. Dat is nooit tredje, want de Graafschap het weffelen. Graafschap het Weffelen. Almere City komt er gewoon. Je moet Sjen dat je eerste worden. En dat zullen ze bij Cambuur beziek je alleen dat spreken ze net uit. En dat snap ik, maar goed. Dus ook begon te zuchten, vooral omdat het eigenlijk een beetje van de hoorn uit dat Cambuur zelf voor de titel gaat. Wat je winnen van ADO 2 keer in een seizoen. Je steent er zat deunen op. ADO is het helemaal kwijt, hè? Waarop het al weken. Nou ja, dan kun je daar toch net meer voor Maar weigeren. als nou Cambuur-supporters bent, wat vind je dan het belangrijkste? Nee, ja, tuurlijk promotie. Ja, nou ja, dat gelul Maar altijd door die Cambuurschap is dan net zo hoe interessant. kun je daar nou mee omgaan als ploeg, als trainer? Je kent er net zeggen, we gaan van tweede plak. Nee. Je wilt toch altijd omheen? En die had altijd, En je wil altijd ieder- God trekt je een punt is mijn ADO. Ik snap wel wat dan er snap ik zo dat je zegt, oké, Ja, maar ik snap wel wat er Is de zo drukker maar al, Helly? Het is natuurlijk tactiek. ja, bij wie? Want de druk is ik dat je die nummer 3 onder je haren moet. Dat is de druk. Alleen nog een mooie bijkomstigheid is, als je goed speelt en je winnen, dan wil je kampioen. Nou, dat is volle mooi nog als het ware. Ja, Henk de Jong zei niet gek van nog 16 finales. Ik heb even een rekkersom, let op Roelof. Ja. Want ze gaan nu 50 punten. Cambuur had 50 punten. Ja. En Henk zei het, we hebben nedig tussen de 70 en de 78 punten is nedig voor promotie. Dus net voor het kampioenschap. Maar dan moet je dus nog een keer winnen. Eigenlijk, hè, dat is zo'n 20 punten. Dan kom je dus op... er even bij. Ja, de promotiewedstrijd is Cambuur-Roda op 3 maart. Ben je hem erbij? Maar dan, Trek je maat af. dan winnen ze, Ja, is dat dan Jong- winnen dat Jong ze de wedstrijd komende vierde? 8 wedstrijden. Ja, dan winnen ze. Ja, Dan moet je wel alles winnen. Ja. Dan moet je Ja. niks lezen, Litters. Nee. Nee, dan is 3 maart, jongens. Cambuur-Roda is wel leuk. Dat zou wel episch zijn. Ja, maar de skiën erbij is dat Ja, wel er staan episch. gewoon maar- Michael Breij en Mitchell Paulus in mijn feest te vieren, denk ik. Ja, dat zou ik zo maar kennen. Ja, die ben Paulus is Ja, maar dat Ja. bloot gewoon, uit het God hield het hetzelfde bloot. Tussen de Graafschap en of die trek je punten. Dan moet je dus 4 wedstrijden weer rond. Waarin ik had die heel heeg zitten, maar ja, het slaat helemaal nergens op. Wat net? Nou ja, Zo. alsof, Nee, alsof het kan volle jaren. Ja, het is wel, ja, precies. Nou ja, de Graafschap die wint net alles, Cambuur wint net alles, Almere City die zal wat meer winnen, de Graafschap, ja, de kist er Cambuur wint net alles. Cambuur wint haast alles. Ja, haast alles, maar net alles. In de laatste, van de laatste 6 wedstrijden Zo één keer mooi gelijk. wijze straks dat je maat het is, of hier is. Goed, maar goed. Oh, ik ben een wedstrijd lezen hier inderdaad. Stretje maat, jongens. Ja. Stretje maat. Scroll het maar op. Zet het in de agenda. Stretjes maat. erin. Promotiewedstrijd. Veertje Cambuur-Roda. Jeetje. Stretje maat. Oh, dat is 4 maat, jeetje? Ja, het zou een mooi cadeau wezen van Ja. Cambuur Ondij. Ja, van Cambuur. Dat is heel erg goed warm. van. Toch? Heel goed. Hey jongens, Rode JC had interesse in Bram Marsman. Ja. Dat klopt. Er zijn meerdere clubs die het interesse hebben in Bram Marsman. Onder oren Rode JC. Ik heb allemaal Lars Lamboy, die zei toen nooit, ja, we doen geen uitspraken over clubs, maar Dat klopt wel. Het klopt wel, ik is vast van uitgaan. Maar Cambuur wil hem het geen litten. En dat komt omdat Marsman een functionele speler is, zoals ze dat mooi zeggen, die ze op meerdere posities gebruiken kennen. Dat had hij dit seizoen al bewezen als linksback, rechtsback. En dus Big Leagues, ik in één keer als linksvoor. Dat vernuiveren mij bij ADO, maar hij kwam er op linksvoor, kwam erin. Dat hier te krijgen, maar het op slot zetten van de backs van ADO. Ja, dat is een type speler. Hij, Is dat gelijk in de gaten of zegt dat vooral op nee. Snuntemoorn? Dat zeg ik op. Nee, dat heb ik aan Henk de Jong vragen. Van Oh. wat wie het bedoelt daarvan. Maar die hier natuurlijk wel in de gaten. ADO begint on te vallen. Dus we moeten zorgen dat die backs net verder komen. En om die voorzetten eruit te halen. En het er op het veld meer ik was verteld. Ik is beter gewoon die man op slot zetten.
Dus dat die Marsman. En Marsman docht dat dan ik. Die doet alleen nog maar één ding. En dat is achter een bal onderhouden en zo gauw als mogelijk daar druk op Had zetten. wel wat. hè. Hij had iets, alleen nog, en dat is wel een ideal. Hij kwam er dus in als linksvoor. Dan kerst de bal net meer echt bij hem kwijt. Want hij had die bal net beet. Hij is hem heel gauw weer kwijt zelf. Dus dan moet er zelf weer achterom. Maar ja, het is een type voetballer die ze bij Cambuur op heel soort posities inzetten kennen. Je zoenen is ken aan Maasman, dus hield hij het oren op slot zetten, maar dat hij Nou komt er een- sleutelspeler is. voor Cambuur. Dat- ja, dat De is hoe- Sjast. De Sjast. Ja, dat is wel, hè? Ja, Hij ziet de broek in de Een minuut, ik denk, Mike, Ja, ik dacht al, ik ging gewoon het verhaal erop en dan jerk ik hem Wat vind je zelf. er hoe, Bob Ross? Maar is misschien wat van Liverpool. aan de slot. Aan de slot. Ja, we nog toch aan de gong binnen. Nee, zo is het. Slot op de rol, jongens. Kom op. Ja, Maasman is er gewoon net goed genoeg voor de Eredivisie. Dus Nee, zie hij- je trekker in dat hij Maar hier hoe wel... oud is Jelly- Marsman? 22, 23? 23 had ik zeker. Roelof die ziet het op. Roelof, Maar Google hij de Vries. had nog een jaar contract. Dus Dan is hij transfervrij. Dat is een vergeesde door. nou ja, dat is het risico wat ze nou nemen. Of risico, dat is net iets risico. Dat is gewoon zo nou. Alleen nog dat nemen ze op een Cape Town. Want ze zorgen het net voor dat ze nou een vervanger voor dit type spelen krijgen. Maar toch, hè, ik denk heel eerlijk van Marsman, die speelt nog bij Cambuur. Die kan gewoon promoveren. Wat zei ik? Die kan, Tredje maart, kan die al promoveren. Roda. Misschien kan die ook wel kampioen worden. Dus dat wil je toch eigenlijk echt net missen. En dan ga je Nee, van nee. Simmer, ben je transfervrij, kun je dan altijd nog wel de oerstap maken. Maar dat je promoveren naar de eredivisie, zit toch altijd leuk op de cv? 22 hier. Ik dat, Ja. maar als Cambuur zijn, er zit nou een dynamiek in die ploeg. En dan moet je net de volle sleutelen. Nee. Dat is mooi. Ja. Oké, maar goed. Gaat die fot? En En ik- hij gaat dus net fot. Ik had nog een primeurtje. Oh, primeur. Ruimte voor, hè? Daar hebben we rond. Jazeker. Nee, want ik vreeg natuurlijk ik al aan Boy van, nou ja, dat zou je toen net ontsleutelen, maar wil je hem zelf nog wat helden? Want nou, Binder en Soer is wel bekend. Binder is wat op de wip of die wolf net bloed was. Soer bloedt alle gedachten nou wel weer, omdat er nou een perspectief is, nou de nap voet is. En wanneer komt nou de primeur? Nou, die komt nou. Lamboy zei, we binnen nog op ziek. Nee, een extra vleugelspeler die erbij komen mat als vervanging voor in Big Leagues de Simmer. Had Oscar Geurstrand voor het giert. Of Ishim Verre, want die is hier van Lille, dus die gaat naar alle gedachten sowieso. Balk heeft nog in het contract. Balk heeft een jaar in contract, dus ze binnen nou al dwaande om een versterking te helpen, die ze gebruiken kennen. Het komende jaar hier om nou wennen te laten, hier om jou het ontspul en alles. En dat hij dan in de Simmer volslaan. Dat is Luca Ooyen. Mooi voetbal, Heerenveen ja. is dat Ja. idee, hetzelfde Ja. idee. Heerenveen had dat maar die van der Velde. Ik heel vaak die maar Scandinavië is. En dat tot Lamboy nou ik een beetje zakken. Ja. Dus Maar wat is nou de wat primeur precies? Nou, dat er een vleugelspeler ben kwad. Dat Ja, helemaal wat de Sjen is. Ja, Hij is maar er we geen weten nog- verhaal maar met. we weten nog geen namen. dat niet is. Nee, we En weten we- Er is geen nog helemaal namen. geen verhaal. Ik vind dit ook al nice. Ja, dit is dat nice, vind ik nog ja, net ja. bekend. Nee. Wie nog Dat net is bekend. kwam er mijn vleugel Zoals op. zelfs de Cambuurwatcher zou het net bekend wie. Dat is toch Cambuur Watch? Ja, maar de oren Cambuurwatcher. Oh ja. Nou, Ik vind het wel opvallend, want ik bedoel, Cambuur het geen geld. En de gedachte erachter snap ik heel goed, want je wil het liefst heel dal altijd boetelandse jongens binnen. En die kans acht ik zeer aanwezig. Dan word je die inderdaad wennen litten, kennismeidje litten. Dan word je zo'n jelly van de voor en helly. Maar ja, je kunt ze denk ik net hoe nemen. Of Pieter Kooi moet weer met de creditcard zwaaien. Of je moet ze hieren. Maar ja, wat is dan het doel om ze een jelly te hieren? Hier is ze dan orenlier. Dus ik ben wel heel benieuwd naar de constructie. Ik vind dat Lamboy daar wat toe zijn. nou, daar wordt er inderdaad nog net de volle kwijt. Dat Hij is zal wel wel uit die- de Liel komen. Nou ja, ik denk dat Maar het... is nou, er vanuit dat ze Sjeustrand... ja, die zit in de belangstelling van championships clubs. Meerdere hadden al bij onbellen bij Cambuur. Maar die was op dit start net kwijt. Omdat dat budget is hoe. Dat is die kans op promotion natuurlijk wel heel gauw... nou, uit de holle zetten mag het ook net zitten. Maar die kan net zo gauw vervangen. Maar als je een rendement hebt. En Jochen goals en vol assist. Dus... En Verre gaat sowieso voort. Verder want die zult was hier. sowieso voort, want die had daarna ook nog een IE-contract bij Lille. Dus Lille wil hem net nog een keer verhieren. Dus die gaat sowieso voort. Dus ja, daar zit natuurlijk wel speling op. Daar moet wel in bij. Ja, Oké, nou goed. Ja. Helder. En Helder. hoe je het er, die is natuurlijk al fut door linksboeten. Van de Veen. Van Veen. Ja, Ja. Van de Veen. Bro, ja. Van de Veen, die is al fut. Dus Bij RKC spelen net mooi. Voel nog wel niet. Nee, voel die nog Nee, nee, voel net Wel in. op Witteveen voelde. Ja, die voeling. Ja. Nelly op Witteveen. Die van Heerenveen. Hey Roelof, door Rob de laatste weekend hield hij het Heerenveen gaat Europa in. Ja, en daar zei ze Heerenveen helpt de bekerfinale. Nou, En Oudoende Vreed wie de lotting. En het is de zwist mogelijke chinstanden worden. PSV en dan ook nog een Zuid. Sam En, Kersten bedankt. Sam Kersten bedankt. En de beelden uitlekt. die de lotting, ja. Er zijn beelden
uitlek van de allereerste reactie van Roelof op de bekerlotting van Heerenveen. Nou, Oh, het is de AI toch heerlijk. ja. Dit is natuurlijk mooi. Dit is vreselijk natuurlijk. Dit is de minst denkbare lotting die je haar kon. Vind ik. Hoe zou het nou met Sam Kesting hier? Maar, Eerst die ja, dramatische zeer bekerlotting gestemd, en no blesseerd. Heeft hij lotting zien? Nee, ik heb het op het moment zelf hij niet ziet zien. hij is er een beetje kapot van, ik het idee, Sam Kesten. Maar ik wie de sneurs, dat wie de moa's nee, de lotting wie ik bij de club. En toen zei ik in een interview met Robert Veldman. Ik zei, ben je ook nog een beetje chagrijnig? Ik zei, hoezo? Vanwege die loting? Nee, natuurlijk niet, man. Kom maar op. Strieden. De PSV ook hebben. Ik was wat ik reageerde natuurlijk. Want als je van de voren zit van het wordt niks in Eindhoven, dan ben je ook ambitieloos. Maar het is op zich best wel een zware loting. Ja. Eerst zei ze van PSV, die hebben net thuis. Nou, dan hebben ze hun zin gekregen. Ja, dat zijn ze nou uit. Maar de hastig ik dan net verlen, man. Nee. Ik heb zo'n soort mensen, ja, nou PSV uit, jammer, maar Ja, de hele wedstrijd moet naar spelen. Nee, Maar ik weet net als toch alles waarom ze Ja, voor PSV. ja, Ik tuurlijk zeg wel. sneeuwt de moon. Tuurlijk Even wel. een polletje. Als je nog 10 keer uit zijn PSV. Ja, hoe vaak zou je winnen? Ja. Verliezen nog een keer. Ja, je verliezen nog een keer. 1 keer gelijk. Nou, Je mag dan niet doorgaan. keer wezen. PSV spelen de komende Dat is weekend een in negatief, Newcastle, in Bayern München. Feyenoord. Peppi is er natuurlijk net, Nee. Boadu is er net, Plea is er net, Saibari Saibari is komt ook ook bij de handdoek van de keeper van Senegal bezig. Mandy. Maar je moet hopen dat die spelers, dat er spelers sparren willen zullen, omdat ze denken, ja, Champions League belangrijker ervan uitgaan dat ze die tussenronde helen. Maar dan zetten ze Guus stil in de punt van onval. Nee, want dat is op dit moment de eerste spits. Dus je Bayrak mag Davids speelt dan dan. zal die eruit hellen en dan zal Bayrak Davids spelen of Van Duiven misschien wel of Driehoedge. Nee, Of Wie Duiven ook is bij een Feyenoord, favoriet. bij wie ook bij Feyenoord het is dat? seizoen. Het is nooit onmogelijk. Maar PSV-watcher. Ja, Dokker en bij. Ja, als je de alle wedstrijden maar het op. voordeel is misschien inderdaad wel dat ze dan al haast kampioen binnen. En dat ze dan... En dan maak je 2 keer ook nog. Hè. Speelt dat nog een rol? Want eerst dus voor de competitie en dan oorlog week later voor de eerst beker en dan oorlog week later voor de competitie. Het ADO trouwens ook, die maakt nou eerst 2 keertje in Vitesse. Op een of andere wijze denk ik toch dat een... Ja, 2 keer dat is net fijn. Want Nee, dat is net fijn. Dan zou je die Evan Rotier, die bal snoeide op een latte zitten bij ADO. Die stier daar op een gegeven moment met Omroep West een interview te doen. En dat wie kleer, toen moest ik een watje op Henk de Jong. En Henk kwam er rond, die ging eerst naar Evan daar. En die zei, nou ja, gefeliciteerd met bla bla. En toen zei Henk zei gefeliciteerd. Nee, zei nee, Evan zei dat je Henk van Ja. gefeliciteerd. En toen zei hij, ja, we gaan beide wel omhoog. Komt wel goed, zoiets zei die Evan. En toen zei Dan moest Henk... even zitten. Ja, dat mooi inderdaad. Rotier. Maar die zei van, ja, we krijgen straks 2 keer Vitesse. En dat is nooit fijn. En toen zei ik, waar zit hem dat in? Ja, weet ik eigenlijk niet. En toen vulde Jot van der Zanden on, die stiet er ik bij toevallig. RKC had het ik han, Cambuur, maar 2 keer RKC. Toen zei Jot van der Zanden ik al, dat is gewoon net fijn. En waarom dat in zit, weet ik net. Misschien Tari onderschat. Dus Jelle Ik zou heb volgens geen mij maken. Want ja, Cambuur moest dus 2 keertje in RKC voor de beker en voor de competitie. Ja, uitskekelen in de beker en Verlijn in de competitie. Ja, nee, geen idee. Dat is toch iets mentaals, denk ik. Maar ik kan ik net herinneren dat ik dat mooi maken heb. Nee. Nee. Zeg wel heb ik het mooi maken. Nou ja, de Ruud nu de bus ja, en de Leroy Ruud, Echtelt. Voor mij maken. In Joodse trein nog moet je even in de kwartfinale van de beker in PSV. Marco Roelofsen in de verlenging, de winnende goal. Wie stond erbij? Nee, het ziet ik in de jeugd volgens mij nog. Oh ja, trein 90. Trein, Wie joh. Jervin in PSV, Romario, Stan Valks. En waar is die Ja, in de spits Buurman. bij Jervin? Wie geeft jou van Beek in de Nee, spits? nee, in de spits. Een beetje gemeen achter de ellebogen type. Wie dat? Nee, ja, nee. Maar wie wil nog een die periode? Toen net volgens mij. Nou, Nee, nee. echt of wie letter. Echt ontspelen in de bekerfinale in Sarniotje Roda. En hij kan Boyer natuurlijk, maar speelde toen volgens mij nog net bij Jervin. Omdat ik Google als van, nou, zou Nee, mij Google maar niet even. net. Ja, Oké. tuurlijk. Dan ben wij wel even stil. Toch, jongens? Nee, maar Jervin woont toen ik ook een keer in de beker uit bij PSV. Weet je dat ik nog? Wist je daar wel bij dan? Hoe is er ik al net bij dat succes? Dit is hem gewoon, hij is die jongetje trein 90 keer van PSV, want dus kerst het nou ik van. Ja. Daar komt het op bel. Nee, Ja, dat is zo. Dat is wel weer. Dat is wel weer. Ja. Maar Trein 3 nou dat kent allemaal keer, hè? Ja. Goed, jongens, we zijn daar onder overdenkingen. Nou, Ja, echt. We zijn al daar onder overdenkingen. Of was er nog wat zezen? Ik wil wel wat zeggen. En ik zit stiekem even naar Jos te zien en op het klapblokje van Willem. En volgens mij heeft hij wat uitzocht wat misschien wel ontsluit bij wat ik nog wel zeggen wil. Is dat Jereveen wel een probleem had. Nou, het Kersten voortvalt. Weet je hem hoe lang? nee, weet je nog net. Nee, is dat natuurlijk. Want Hopland, Dozuiders het Kerkdal, die is gigantisch tot de mand vallen. Kun je misschien ook net heel onder verwieten, want die jongen speelt het nooit. Die Maar kan bij de belofte net spelen. hij ik net fit. hij is net heel goed. Nee, maar hij mist ik wedstrijdritme toch, jongens? Ja, Maar maar, ja, Maar zie- ze hij kiest heeft- misschien ook net van hem verwacht je dat hij al
top is. Maar hij krijgt ook net de gelegenheid om wedstrijdritme op te bouwen. Dus Heerenveen heeft wel een serieus probleem als Kersten er inderdaad langer uit is. Maar hij had denk ik. in een oere tijd had hij 8 keer de bal verlen. En Kersten in een jelle 0 keer. En dan is het heel flauw om te zitten, want Hopland had een paar keer naar de links voorspelen en rechts voor. Dus dat bent regere bal, dus wat Kersten doet links-rechts. Maar Kersten verliest de bal net. Nee, maar aan het begin van het seizoen hebben wij hier zitten en dan hebben ik wel zeggen van jeetje, Heerenveen, best wel moeilijk om het centrumdeel te zetten, want er binnen heel soort goeien. En nou in één keer heeft ze een probleem. Bogniewicz kent er niks meer van. Nou, daar ben ik sowieso dat Rob ik het hele jaar al die het draaicirkel van een vrachtwijn. En dat is alleen maar minder worden na zijn tweede kruisboomblessure. Hopland in het begin heel goed. Nee, klopt. En alleen nog, zodra hij geen wedstrijdritme had, ja, dan kiest ik net van hem verwacht je dat hij gelijk, zeg maar, de Maar stiert. hier is nou net van Overheem een linie. Waarom? Ja, maar ja, dat is wel Prins Joris de eerste net. Nee, maar ja, dat klopt. Zo. Dit moet ik even een talluchtje. Veldman had ooit een keer zijn dat van Overheem lauwe net achterin speel je wel en dus speel het er op het middenveld. Nou, maar dat kerst wel zeggen, er is een team in belang. Dus ik snap dat het ook Prins Joris is, maar het is een team in belang. Dus kerst toch ik zeg op een wedstrijd, op het moment dat kerst eruit valt, dus het is net beemlange jongens, daar hebben Greens. Kerst is van Overheem linie terug, Meerveld op links voorlinie terug en dan komt er naar je links voor. Dat hier wel kind, maar op de bank zitten alle je centrale verdedigers. Bogniewicz, Hopland. Dat zijn alle jongens die kunnen prima daar voetballen. En dan kun je Joris van Overheem gewoon stingelen op het middenveld. Hij kende dus net prima voetballen. Dat is hem nou Greg. Ja, hij kende wel prima voetballen. Alleen nog dat we nou even een probleem. Maar zien die veel te oplossen kennen. Want hij kan namelijk ik op middenveld voetballen. En ze hier direct schenken na een kwartier van hij voelt zich net prettig daar in die grote romtes. En toen hien ze ken van Overheem, een plakje weer om. En Hopland lekker op middenveld, mooi op size, mooi de voorspielie. Dan hier hij in de positie ken, dan hier van Overheem het goede deel zetten ken, dat hier ze in het veld oplossen ken. Maar wat doen we 12 weken keertje, Jelle? Chin FC Utrecht. Stel dat Kersten er net is, weten we dus net. Nee. Wat maak je dan, man? Hopland gewoon achterin zetten. Denk ik, hè? Alleen nog je fieldbezetting beter op orde hebben. Zodat je elkaar helpen kennen en dat je net in die grote romtes komen. En zeker in Utrecht is dat ik weer van belang. Je moet elkaar helpen kennen. En als je 20 meter uit elkaar staan, dan kan je elkaar net helpen. En Brouwden, die moeten eens een keer de wedstrijd lezen en denken van, nou ga ik een keer net rugsboetend voetballen, maar dan blook even achterin. Ja, als ze dat net begrijpen, ja, dan laat er een taak voor de technische staf om die jongens dat uit te lezen. Want als de beelden erbij Helly, je kan heel makkelijk omgaan van, daar gaat het fout. Daar jou rond te fut. En dan maar iets behoudender. En dan is het net zo sprankelend. En dan is dat maar een keer zo. Maar dan help je wel de ploeg verder. Ja, het is correct alsof ik Riemen van der Velde praat hier. Want die zei het grieste moet de grauwe als die backs altijd er maar weer doorheen komen matten. Die backs zijn altijd fout. Die backs er eigenlijk vooral betocht binnen om te verdedigen, toch? Ja, nou ja, dat is misschien een beetje een ouderwetse manier van denken. Maar zo is het wel. Dat is de rechtsback. Eerste taak is verdediging. En als je die goed viel, kan je een keer helpen. Alleen nog het spul van Heerenveen is wel erop richten dat ze zeggen, oké, die boetens die moeten naar binnen. Backs eromheen, prima. Maar altijd even net lekker in, dan moet ik plan B hebben. En er is geen plan B. Nee, en dat is wel een beetje spietig. Dan nog even misschien nog een rectificatie richting Mark Diemers. Want ja, we zeggen dus nou gewoon volmondig. Hij is beter als Jari Vlak. Dus Ja, dat zijn vliegen week. Ik vind wel had Mark Diemers ooit in 2 seconden die het 2 keertje in de cornervlag getrapen. Dat die Jari Vlak wel, ja. fragment zien? Ja, Heb ik net zien. In duel met Marsman volgens mij. Kian Visser dacht ik wel. Nee. Daar bij de cornervlag. Als jij die vlak woorde, tak je de bal van trap je bij het trap. Tak ik best wel uit. Ja, best in wel de uit in de cornervlag cornervlag gewoon. Ja, dat moeten zien. Ja, je had het moeten zien. Ik heb het net zien. Ja, wie heel leuk. Hilarisch. Ja, maar dat is wel zien, want dan was die met die 2 keer zien. Ik heb die klap gewonnen, want dat ziet bij jullie. We vlakken al, jongens. We vlakken over. We gaan nou terug naar de overdenkingen. En de eerste is voor Roelof. Roelof, hoe moeten we nou naar Daniel Karlsbach zien? Verdienen Heerenveen 8 ton of verliezen ze 6 miljoen? Verliezen 6 miljoen. Ze verliezen 6 miljoen, ja? Wel een beetje makkelijk. Maar ik moest kiezen tussen die twee. Hoofdschuddend, Geert Jelle. Wat vies je hiervan? Nee, tuurlijk net. Het bij Heerenveen toch helemaal niks aan litten. Ik bedoel, Die prima. kan al gewoon Hartstikke- 8 ja. oppakken. Heerlijk, man. Nee, maar die jongen had gewoon geweldig oppakte. En die viel zich daar nou weer Het is ook niet plezierig. Het is ook niet verwijtbaar. Maar ik vind, Heerenveen is
net in slagen om het maximaal uit die jongen te hellen. En dat blijkt nou wel. En dus denk je dat je wel Hier, met Jill Ja, jongens, hier kan al bij zijn. Nou, En we komen er niet op terug. Oh, ja, het verbaast mij ik al. Maar We komen er niet op nu we het terug. toch over hebben. Mag ik Goed nog zo. zeggen, Frasklaf Zeik, definitief naar Sigma Olomouc. Gewoon even tussendoor nog even. Naar waar? Sigma Olomouc. Eerst zou dus Olomouc. Ja, volgens mij is het Olomouc. Ik weet het zeker. Willem, Ismaël Beoef of Maas Willemsen? Baoef. Beoef. Oh. Lees het volgende week even Hier nu. ben ik zo Want vaak op waar hebben, oorsprutsen. waar hebben wij na weekend hebben wij aan tafel? De filosoof van het Jereveen. Ja, Maas Willemsen. Nee, Zit maar je ik er ben na eerst zo weekend? vaak op ons op dat filmpje dat je hem dan maar je trainen al je vergeleken naar spelers van Jereveen en Cambuur en dat je hem dan haast al je kiezen voor meerdere keren van een speler van Cambuur. Het verschil is zakken tussen de eerste Meerdere divisie en de keren, eerste alleen nog divisie. bij Beoef wie Ja, dat, en bij oh, oh. Sjeustra. Ja, en bij Rivera. Ja, maar wat- Sjeustra ja. en Rivera. Zeestrand. Nou, dat is toch meerdere Ja, keren, nog maar dan ben bij. je er toch? Maas Willems zit je in Nijweken. Ja. Leuk hè? Ja, leuk. Nee, vind ik leuk. Maar Maar we even een vraag bedenken, want Nou, waar mag een eerste speler hier geen komen? vraag, maar het is wel die jongen die is erin komen en dat het eigenlijk boven verwachting, dat het echt, hij doet het heel goed. Maar nou is de vraag van die puntjes die hij nou in 2 wedstrijden Sjenlitten heeft, als dat eruit gaat, dan gaat er van goed naar heel goed. Ja, en dat is de vraag, ken je dat? Wat is het plafond van Maas Willemsen? Nou ja, nou komt het erop. Als je als verdediger, als spits, dan wil je erop uitrekenen waar je goed doet. En als verdediger wil je erop uitrekenen hoe heger je komt, waar je verkeerd doet. Top 3 Nederland, plafond? Nou, het gaat erom dat er die punten die er nou, dat instappen van het RKC, die er net goed. En Nootje in Grace. En Nootje in Grace, die er ik net goed. Nee. Dus dat zijn 2 punten. En als hij in staat is om 22. daarvan te leren en te zeggen van... nou moet ik even à la Virgil van Dijk gewoon er even voor in blowen... en zwaar je dat mijn teamgenoten me weer helpen... Ja, dan wordt er heel goed. Alleen nog dat bij momenten die het hij lezen moet. En ja, dat is de vraag. Gaat er dat dwan? Hij is nog hartstikke jong, dus... Bevreed je met Nijwieken. En ik Ik kijk heb Liek. Nou, een overdenking van Andor. We komen er niet op terug. Andor, promoveer het Cambuur op 3 maart in Rode JC of een week later uit naar Helmond Sport? Ik ging voor 3 april uit in VVV Venlo. 3 april, VVV Venlo. Ik noteer hem. En dan de laatste, die is voor Geert Jelle. Geert Jelle, wat hast u liever? nou, dan komt Dat is toch wel lijntje, hè? Daar komt hij. Sam Kersten in de verdediging of Sam Kersten vreetje van de Lotting? Ja, dat is natuurlijk een hele makkelijke keuze. Nou, Ja, hij moet zo gauw mogelijk weer fit worden. zo gauw als mogelijk weer fit, Ja. lekker in de verdediging. Goed zo. Nijwieken, hier kan zijn. Dan zit je dus de blonde parel, Maas Willemsen. Dank, Geert Jelle. Dat is te kost wie dus in de podcast. En Nijwieken dus Maas Willemsen. Waar het regelen? Nou, Roelof de Vries. Klasse Roelof. Goed zo. Graag. Ons Nijwieken. Dag.